Goedemorgen, welkom in Kootwijk. Zondagochtend, lekker zonnetje. Tijd om dit gebied eens te ontdekken. Het is eigenlijk een gebied wat ik al vaker heb willen lopen. Kootwijk, Kootwijkerzand. En natuurlijk Radio Kootwijk. Een iconisch gebouw, wat in veel films wordt gebruikt. Onder andere Men in Black, Hellboy. Dus dat heb ik altijd al even willen zien, willen bezoeken. Een weg hier naartoe. Stukken heel erg mistig, maar hier stralend blauwe lucht. Het is nog frisjes. Ik denk 3, 4 graden of zo. Maar korte broek. Zonnebril bij. Lekker optimistisch. Dan gaan we eens kijken wat dit gebied mij te bieden heeft. Ik geloof niet dat ik eerder in deze omgeving ben geweest. Wel wat verder bij de Hoge Veluwe, Krullenmullenpark en zo. Met de Hoge Veluwe trail. Maar dit gedeelte, nee. Gaan we even kijken. Kootwijkerzand, grootste actieve zandverstuiving van West-Europa. Wat dat betreft kan ik op zich net zo goed blijven in Drunense Duinen. Maar het is ook wel eens leuk om een ander gebied aan te doen met klapzand. Nou ja, leuk. De route die heb ik vanaf de straven van Robin Kinsberg van Cairn Trails and Adventures vandaan gehaald. Ja, vorig jaar liep hij de 500 kilometer van de Legends Trail. Naast onder andere Olaf, Maarten, Marek en Teun. Heel andere weeromstandigheden nou. Zonnig, ja, toch stiekem redelijk warm. Nou staan we hier bij de Zandloper, een van de uitkijktorens van Nederland. Deze bij de, ja, deze zandverstuiving dus. Dus we gaan even naar boven, even genieten van het mooie uitzicht.
Radio Kootwijk. Begin vorige eeuw, eind 19e eeuw gebouwd hier op de Veluwe. Als een soort verbindingspost met Nederlandse Indië. Het is dus niet echt een radiostation geweest in de trant van muziek en zo, maar meer van communicatie. Ja, een van onze iconische gebouwen, gebouwd in Art Deco-stijl, hier midden op de heide. Het is inmiddels geen onderdeel meer van KPN, het radio gebeuren, maar terug bij Staatsbosbeheer. En ja, zoals ik al eerder zei, veel films wordt gebruikt. Dus, wel een groot, massaal betonnen ding. Wel mooi. Dus, klein keer gezien te hebben, zo. Nou, iets over de 17 kilometer. Kootwijk en zand gehad. Ik zit nu in het bosgebied van de Veluwe. En ja, ik heb maar even wat warms of wat uitgedaan. Het begon toch erg warm te worden. En zo is het prima. Lekker in het zonnetje. Gaat lekker. Een heel mooi afwisselend gebied. Na Radio Kootwijk even een stukje door Radio Kootwijk het dorpje. Dan hup, de bos weer in. Heel veel sporen van zwijnen. Om geploegd grond. En heel veel vogels lekker aan het fluiten. Heerlijk genieten van natuurgeluiden. Dus, nog iets minder dan de helft. En hebben we het weer erop zitten. Het is heerlijk. Echt genieten. We'll be right back.
Zo, dat was dit gebied. Het Kootwijk. Radio Kootwijk, Kootwijker Zand, Kootwijker Veen, noem maar op, Veluwe. We hebben allemaal een stukje gehad. En het was een heel enorm plezier om hier te rennen. Zeker met dit weer. Enorm afwisselend weer. Ook het terrein. We boffen echt in Nederland met dit soort stukjes natuur die we kunnen gebruiken om ons sport te bedrijven. En dat we dat soort mooie monumenten als Radio Kootwijk er hebben. Wild dat vrij er rond kan lopen. Op de laatste paar kilometer ook nog een hele grote groep mooie herten gezien. Enorm mooie geweien op 400-500 meter afstand. Een hele mooie grote groep. Dus dat zijn cadeautjes die ik waar ik van hou. Wil je deze route eens een keer lopen? Neem contact op met Kern Trails and Adventures, met Robin Kinsberg. Of stuur mij even een berichtje. En hopen dat jullie dan ook nooit zo mooi weer hebben als ik heb gehad. Vind je dit soort filmpjes leuk? Abonneer vooral op ons kanaal. Vergeet niet op het belletje te klikken om een bericht te krijgen als ik weer iets nieuws post. Op Instagram staan we als Demon Runners. Op Facebook als Demon Runners. En ik heb op Facebook een kleine poll gehouden. In verband met een blog die ik naar aanleiding van mijn krijtlandpad heb gemaakt. Op WordPress. En daar zal ik ook wel wat vaker wat gaan posten. Dus net weer een iets andere belichting van de trails die ik dan loop en mijn belevenissen. En dan wens ik u nog heel veel gezondheid toe. Heel veel plezier. En keep on trailing.